We doen elke theatershow doen we 2 jaar. En in het eind van het eerste jaar nemen we de DVD op. Omdat je dan lekker dat materiaal al in je hebt. En eigenlijk zo vroeg mogelijk. Zodat je zo lang mogelijk daarna nog wat aan de mensen kwijt kan natuurlijk. En in de reprise ligt hij gewoon netjes in de winkels. Dus. Maar dat betekent dat er nu weer een nieuwe theatershow aan zit te komen. Zeker, ja. Die gaat in september beginnen we met de eerste try-outs. En in oktober is de première. En dan gaan we weer volle bak knallen, ja. En die gaat heten, mag ik even verklappen, hè? Pater Moesgroen speelt Caravan. En Caravan, dat zal het even meteen even. Dan ga je vragen, wat is dat dan? Dat is een theatershow over een circus. Circus dat compleet vervallen is. En dan komt er een oplossing, wat dan toch geen oplossing blijkt te zijn. En dan komt er ellende. En uiteindelijk is er een vrolijk beentje die dan die ellende gaat verhelpen. En dan wordt het toch wel weer een happy end. Of niet? Houd het maar in de gaten. Onze site, patermoesgroen.nl. Daar staan alle data op. En dan kan je precies zien waar je moet zijn voor een feestje. Of een mooie theatervoorstelling. Dus. En er is ook de DVD te koop trouwens in de webwinkel.